Faide. Mijn naam is Ilva en dit is Pangtori. Vandaag kijken we naar het gebruik van voortzetsels. We kijken dus naar de type voortzetsels die er aanwezig zijn binnen de Surinaamse taal. Als het goed is, dan heb jij de eerste deel van deze voortzetselsreeks al gezien. Die vind je namelijk hier terug op deze pagina. Ik ga dus verder met de overige voortzetsels. Hier zijn ze. Fesi, voor. Bifo, voor. Gi of gi, voor. Sondro, zonder. Nanga, met. Fu, van of uit. Nou, in de vorige deel, bij het bespreken van voortzetsels, had ik het over een aantal haken en ogen. En hier zijn ze natuurlijk ook aanwezig. Specifieke regels bij het gebruik van voorzetsels. Het voorzetsel visie, voor, daarmee gaat het om een plaatsbepaling. Before betekent ook voor, en dan gaat het om een tijdsbepaling. G betekent ook voor, maar dat is dan bedoeld ten behoeve van iets dat je aan iemand geeft. Nanga kan ook betekenen en dan wordt het een voegwoord. De betekenis van het voorzetsel fu, van, uit, heeft te maken met de context van een zin. Als je namelijk zegt het boek van mijn broer, dan zeg je dus in Surinaams, abuku fu mi brada. Als je zegt ik kom uit Amsterdam, dan zeg je mi ekon fu Damsko. Dus het heeft er vooral mee te maken, wat is de context van de zin en welk voorzetsel gebruiken wij. Onthoud ze goed, oefen ze en zo word je beter en sneller in het leren van Surinaams. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen en bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboom.